De ploeg wordt dit seizoen teisteren door blessureleed. Het goede nieuws is dat de Paula en Liedmeijer weer fit binnen. Maar er staat zien hoe dat Greco en Holkomp toch de griep de hele weekend net traint haar en op hele kracht maandagen. Lieke als de staan als lid onderrinnen Zwolle en Aris ook in deze wedstrijd net een soort. Het eerste kwart benamen een lietsvastsprongje van Zwolle. Hier de score van de oud-inwenner van Koortse Tille Arno Bunning. Het got wordt nooit echt groter dan 6 punten. En bij de rest is het verschil dan te verwaarlozen. Hier de score van Greco. En de rest dan is 38-37 in het voordeel van Zwolle. Een goed begin dan van het derde kwart. Hier de 3 punten van Michaels. Dan is het got in 12 punten. 50-44 voor Ares. In een kwartiersbestek dus een got van zo'n 10 punten. Hier de mooie eindwaard tussen Karazi en Williams. En de score 63-52. Maar vlot daarna Zwolle. Dit het got net grutter worden. Hier de dunk van Tanner Smit. 63-54. Holkom. Roen een paar keer naar de kleedkamer om te spuien. Maar pakte toch nog een punt in deze wedstrijd. En hier de assist van Gerommel. Maar wel de score van Jos Poels. Vlot daarna dan weer de misser van Smit. Bunnig en balverlies. En de fastbreak van Ares. En daar komt de score. En de fout en de vrijworp dus van Ares. En zij zet got zelfs 15 punten. Dat zal ik de grootste vastsprong in deze wedstrijd wezen. Zwolle bloed, maar slordig spelen dan. Weer een turnover. De mooie paas van Givens. En de score van David Michaels. En omdat hij zo mooi is, nog een keer de fraaie paas maar in je hand van Sammy Givens en de score hier van David Michaels. Zwolle komt nog wel wat dichterbij, maar echt spannend wordt het nooit meer. Ares wint bij 81-84. Een goed resultaat, al is coach Braal net echt tevreden. Winnen van Zwolle is prima en zeker thuis moeten we die wedstrijden winnen. Maar ja, ik verwacht ook een bepaalde standaard van spel. En ik vind dat we die standaard in het vierde kwart niet hebben gehaald. Nee, ik hoorde u letterlijk zeggen, ja, dat is misschien het nadeel van de verslaggever die vlakbij op de bank zit. Ik hoorde u letterlijk zeggen, waardeloos, maakt me pissig, waardeloos spel. Voelde u het zo? Ja, ik vind dat we aan het vierde kwart wel lopen te rommelen. Ja.